met de Nederlandse vrouwen. Cedo, zo is het niet, die daar straks in de halve finales van de 100 hoorden liep. Jamie Samwell en Naomi Sedney, de Belgen, met een dansje erbovenop. Hetzelfde kwartet als in de reekse. Elise Meehuis, Delphine Kanza, Rani Vinken en Rani Roosjes. De Duitsers hebben één wissel. Hebben de wereldkampioenen, de Europese kampioenen beter, op de 100 meter ingezet nu. Regina Luckenkemper. Groot-Brittannië, sterk kwartet, Asha Philip. Imani Lensekou, Ashley Nelson en Dina Asche-Smith om het af te maken. Frankrijk met Gnafoua, Joseph Parizeau en Lecomte. Dat is hetzelfde kwartet als tijdens de reekse. Spanje, Molina Bestué, Sevilla en Perez. Ook zij houden het bij dezelfde vier. Italië heeft nu Cadari als tweede lobster, 200 meter lobster. En tot slot de Polen met Pia Sliskowska, die er nog bij is gekomen, die net de Verenigde Staten en Jamaica. We gaan ze nog eens af. Polen met Pia Sliskowska als startlobster in de buitenbaan. Svoboda hier, de Poolse Usain Bolt, zoals ze genoemd wordt. Dan Italië. Met Zainab Dosso. Buongiorno. En Pavese. Waren ook finalisten op de wereldkampioenschappen. Net als Spanje, dat met hetzelfde kwartet loopt, houden altijd vast aan die vier. Paula Sevilla hier. En Maria Isabel Perez. Frankrijk. Lecomte is de laatste. Asha Philip. Imani Lensekou, Ashley Nelson en Dina Asche-Smith. Ja, de Duitsers geloven ook in een volgende gouden medaille. Burkhardt hier als startloopster. Maier hier, Gina Luckenkemper, de Europese kampioene op de 100 meter. En zoals altijd is het Rebecca Hazen die de stop mag thuisbrengen. En dan het Belgische kwartet, de Belgian Rockets. Elise Meehuis als startloper. Delphine Nkanza. Dan de twee Rani's. Rani Vinke en Rani Roosje. Ze waren allemaal zo zenuwachtig voor de reekse. Hopelijk nu iets ontspannender als het al kan in deze omstandigheden. Want ze zijn nog jong, ze hebben weinig ervaring. Maar hopelijk kunnen ze hun chrono van tijdens de reekse nog verbeteren. Toen liepen ze 43-58. Kan het hier beter? We kijken uiteraard naar de Belgen. Maar toch ook vooral naar de landen die het gaan doen voor goud. Duitsland, Groot-Brittannië. Onderschat de Spanjaarden ook niet, zijn ook heel geroutineerd. Duitsland in baan 3, Groot-Brittannië in 4. Snelle start van de Duitse. Maar hoe gaan die wissels? Oh, de wissel. Delphine Nkanza is te traag vertrokken. Was te snel weg in de reekse. Nu te laat vertrokken. Dus een mindere wissel bij de Belgen. En de Britten liggen eruit. De Britten liggen eruit. Deze wissel bij België ietsje beter. Maar Duitsland, Polen,
Duitsland aan de top. Hoe gaat die laatste wissel bij de Duitsers? Niet fantastisch, maar ze hebben voorsprong. Duitsland pakt goud. Polen, Nederland misschien nog voor een medaille. Of is het Italië? Italië. Duitsland wint, Polen tweede, Italië derde. En België zesde. Ja, ja, ze doen het. 42-34. Polen blij, want een medaille. En de Britten lieten het daar bij de tweede stopwissel ook. Of is er hier iets gebeurd? Ik zag plots de Britten niet meer in de race. Is er iets gebeurd met Lenzekoe, de tweede loopster? We gaan het zo dadelijk in de herhaling zien. En zo pakt Duitsland in extremis nog het meeste gouden medailles. Ja, Italië. Brons. Polen, zilver. En de Belgen in mekaars armen. Maar de eerste wissel was niet goed. Frankrijk ook uitgevallen, denk ik. 43-98, ja, dat is 1/4 trager dan gisteren. Toen vertrok Delphine en Kans te snel. Moest ze even inhouden. Nu vertrok ze te laat. Ja, en dat zijn fracties van een seconde die je niet mag verliezen. Maar ze hebben nog tijd. Er is bijvoorbeeld Delphine en Kans heeft nog maar een stage van 2 dagen gehad met dit team. Ze hebben nog wat jaren tijd. Ze zijn nog allemaal piepjong. En hopelijk gaan ze allemaal individueel nog sneller lopen. En worden de stokwissels van het niveau van de gouden generatie. Met Borlée, Olivia Borlée, Hanna Maria, Elodie Wedraogo, Kim Gevaert. Doet er ook de Kaliwe bij. Nancy Kallaerts, Frauke Peene heeft daar ook nog bij gezeten. Samen. En hier gaan we nog eens een herhaling krijgen en dan zien wat er daar allemaal fout liep. Dit is de eerste wissel. Kijk naar baan 2. Delphine en Kans start te laat. Ja. En hier stopt vallen bij de Britten al daar en bij de Fransen. Oh. Nee, die zaten later. Hier nog eens de goede wissel. Dat is al de laatste wissel. Lückenkemper aan Hazen. Hand achteruit. Wordt er ingelegd. En dan is Hazen vertrokken voor goud. Nederland daar nog mee voor een medaille. Maar worden uiteindelijk geklopt. Goed, dit was het allerlaatste nummer van deze atletiekkampioenschappen. Maar er is nog wel wat meer hier gebeurd vandaag in München. En dat krijgt u nog. Chris en ik danken u voor uw aandacht. En wij geven het woord terug aan Imke in Brussel.